Muziek van de firma Koopmans. Statig, imposant. Binnenkomst van de tophengsten. De aanvoerders van de rubrieken bij de jonghengsten. Soms 2 uitgenodigd, soms geen, soms 3. Ze komen binnen. Dan stappen ze even rond en dan gaan we weer opstellen. Topwerk van onze ringmeesters, want die doen niet alleen de keuring, maar hebben ook de jubileumshows gedaan. We zijn voor in de week hier al begonnen. En dan komen ze binnen, de gladiatoren, jonge hengsten in de championship Young Stallions. There are the stars of the day. Kampioenschap jonge hengsten. We gaan eens even weer horen hoe populair deze hengsten zijn. Te beginnen bij Wieboud 511. Volgende hengst Boets 516. Herre 524. Hilbrand 525. Gosse 526.
Jorke 532. Jipte 533. Elger 536. Jeppe 537. Martinez 539. Is dat? Hengsten mogen de baan verlaten, komen allemaal nog één keer terug. 2 maal 1 ronde in draf. Nou, je hebt ze nog 1 keer kunnen bewonderen. Dat staan ze er mooi voor. Kan niet vaak genoeg gezegd worden. En nu gaat het gebeuren. Jong talent in de baan. Beste van het beste. Hoor de muziek al. Doe nog even mee. Jullie zijn zo stil. Henk, doe nog mee. Top. Henk en Gerrit, onze commentatoren bij Omroep Friesland. Hier is Wieboud, 5-1-1. En dat was ronde nummer 1. Nu komt ronde nummer 2. Nu moet hij zich bewijzen. Wieboud, 5-1-1. Volgende komt binnen. Gaan we los met z'n allen. We gaan los met z'n allen. Kan vandaag nog. Morgen zit ik lekker thuis. Mensen, moed. 5-1-6. En nog 1 keer, tweede ronde. We gaan nog 1 keer los met z'n allen. Boet 5-1-6.
Nummer 3. Spannend, spannend, spannend. 10 hengsten. Hier is de derde. Hier is Herren. 5, 2, 4. Laatste kans, tweede ronde. Herren, 5, 2, 4. Kampioenschap Jong Hengsten, het jonge jaar nog, 2024. Optreden nu van de hengsten Hilbrandse 5, 2, 5. Ronde nummer 2, Hilbrandse 5, 2, 5. In aantocht, Gosse 5, 2, 6. Ronde nummer 2 voor Gosse 5, 2, 6. Hier is de volgende. Jarke 5, 3, 2.
Ronde nummer 2. Laat hij het nog een keer zien. Jorke 5-3-2. Kampioenschap Jimte 5-3-3. Let me entertain you. Laatste kans voor Jimte 5-3-3. Kampioenschap Jong Hengsten. Volgende hengst in aantocht. Hij ging nog even het blokje om. Maar hier is hij. Elger 4-5-3-6. Tweede kans nu. Tweede kans voor Jelger 5-3-6. Nog twee mensen. Wat een kwaliteit, wat een hengsten. Nog twee te gaan. En dan komen ze allemaal weer terug. We gaan naar de volgende. Dat is Jeppe 5-3-7. Mooi begin, maar nu ronde nummer 2. Het is now or never. Jeppe 5-3-7.
Laatste nu. We gaan naar Martinez 5-3-9. Laatste ronde. Komt die nog een keer. Martinez 5-3-9. Ze keren terug, alle 10. Crisisoverleg in het midden van de piste. Nou, we gaan een halt houden. Wat een kwaliteit. Hebben ze allemaal zich geweldig laten zien in de rubrieken eerder op de dag. Nu nog een keer de monsterrechte aanjagers probeert alle beste kwaliteiten aan u en aan de jury te laten zien. Dit is ook weer de crème de la crème bij de jonghengsten van het KFPS. Hengst om trots op te zijn. En eigenaar Fokkers Proficiat, het behalen van de kampioenscheuring van uw hengst. Maar we gaan selecteren. We hebben er uiteindelijk maar 2 nodig. Wieboud, oortjes erop. Kijk mij eens even diep in de ogen. Te zeggen, mag ik nog binnen blijven of moet ik eruit? Dames en heren, het was een prachtig optreden van Wieboud 511, maar voor Wieboud gaat het doek vallen. Dank u wel. Kijk naar dat weelderig behang, die mooie manen. Glans erop, op en top in topconditie. Misschien liet u het in de rubriek vandaag nog iets mooier zien dan in de kampioenskeuring. Dus gaan we ook afscheid nemen van Boet 516. Herren 524.
Vergeschopt. Exterieur prachtig. Kijk naar die uitstraling. Kijk naar dat oog. Heel veel punten die meetellen. Niet alleen die laatste drafronde. Jury heeft besloten dat we afscheid gaan nemen van heren 5-2-4. En dan is die haast niet te houden. Dan wint hij achter heren aan. Hulbrand 5-2-5. Jasper die kan er nog maar net onder controle houden. Hij wil zo graag die uitgang uit. Maar Hulbrand 5-2-5. Zet hem nou even rustig neer, Jasper. Blijf binnen. Gaan we in het midden van de piste staan, jongens. Kom, recht in de uitgang. Gosse 5-2-6 waren onder de indruk van de week toen hij aangespannen kampioenschap al binnenhaalde. Stoer is die. Wat een statuur, wat een front, wat is de mooie hengst. Ver gekomen, deze week al gehuldigd voor de wagen. Maar wordt hij ook gehuldigd in deze kampioenskeuring? Ik moet u zeggen, dames en heren, we gaan op dit moment afscheid nemen van Gosse 5-2-6. Met applaus. En dan Jorke 5-3-2. Een hengst die nog een prachtige toekomst voor zich heeft. Jong nog is. Hij is rustig. Een uitstekend karakter. Dat straalt hij ook uit. Maar hij doet de oortjes naar achter. Hij vertrouwt het niet helemaal. En hij luistert gewoon mee. En dan hoort hij dat ik vertel dat Jorke 5-3-2 helaas de baan moet verlaten. Immers. We hebben er maar 2 nodig. Jimte 5-3-3 maakt nu als jonghengst al furoren. Razend populair. Dat hebben we ook gehoord bij de ontvangst hier in de piste. Zie wel, daar zit nog 1 fan aan de overkant. Dat is de buurman van de eigenaar. De buurvrouw. Mensen, Jimte 5-3-3. Met een applausje gaat hij de baan verlaten. Hoeveel hebben we er eigenlijk over nu? 1? Nou ja. We hebben er maar 2 nodig. Elger 5-3-6. In de vette ziet die Jimte nog de baan verlaten daar achter de schermen. Kan haast niet wachten om in actie weer te komen. Supermooi glad in het vel. Hier weer veel ras, veel type. Geweldig laten zien. Maar ja, wat houden we over aan het eind? Niet zoveel. Elger 5-3-6. Gaat hij nog een ronde verder? Of gaat het doek vallen voor Elger? Wat denkt u? Gaat hij nog verder? Mwah. Hij gaat verder. Mensen, daar hebben we nog 2 hengsten. 2 te gaan. Ook weer zo'n jonge parel. Modern. Prachtig voorbeen. Prachtig achterhand. Super jong nog. Lijkt wel weer als jullie die weef in willen zetten waar geen eind aan kwam. Die weef die 2 uur had kunnen duren. Ik merk dat er fans zijn van deze hengst, maar ik heb al 3 keer gezegd, we hebben er maar 2 nodig. Dus, wat doen we met Jeppe 537? Dat is duidelijk, Jeppe blijft binnen.
Daar sta je dan als laatste hengst. Martinez 539 is de naam. Jongste denk ik in deze groep. Staat ook super mooi voor. Het is het Olympisch jaar. Het jaar van Parijs. Daar hebben ze 3 medailles. Daar hebben ze brons. Daar hebben ze zilver. En daar hebben ze goud. Als je 4e wordt heb je blik. Dat is niks. Zou de jury het houden op deze 3 in dit Olympisch jaar? Of is er nog kans voor deze schoonheid? Martinez 539. Ik moet u vertellen, dames en heren. Martinez 539 blijft binnen. In de strijd om het kampioenschap en de reservekampioenstitel zijn dus nog Hilbrand 525, Elger 536, Jeppe 537 en Martinez 539. En de jury heeft jullie gehoord. Nou, dat kun jij wel zeggen, maar jij bent geen jury. Dus gaan we Sabine het woord geven, want die weet het wel. Spannend, ja, mensen. Het kampioenschap jongere hengsten die nog niet op afstammelingen zijn goedgekeurd. We hebben er 4 overgehouden en 3 hiervan maken vandaag hun debuut. En wat voor een debuut. Er zijn 2 hengsten die opvallend goed stappen en daarom zijn ze ook overgebleven hier bij de laatste 4. Maar de reservekampioen van de jongere hengsten 2024 wordt een hengst die zeer correct in het model staat, die goed kan stappen en goed kan draven, Martinez 539. En als de reservekampioen Martinez 539. En nu, de kampioen, de champion. Who's gonna be the champion this year? Ja, er zijn er nog 3 over. En ik durf het haast niet te zeggen, want misschien wordt het publiek wel boos. Maar kampioen van de jongere hengsten wordt Jeppe 537. Kampioen Jeppe 537. We gaan afscheid nemen van Hilbrand 525. We gaan afscheid nemen van Elger 536. En dames en heren, we gaan opstellen de reservekampioen Martinez 539. En de fokkers-eigenaren mogen erbij komen. Kampioen jong hengsten Jeppe 537. Zoon van Alwin uit de Merrie Hieke van de Persteroeven van Pier 448. Gefokt bij J. Loppers Alteveer, Stoeterij Bommenstein, jouw eigenaar. Kom erbij, fokkers-eigenaren, voor de huldiging. Een prachtige reservekampioen Martinez 539 van Tiede 501. En dat is weer een zoon van Alwin. 2 keer de inbreng van Alwin. En dan gefokt bij de familie Notenboomschool te Wegeling-Zoort. Ook nog eigenaar samen met Hendrik Eppinga. Frank Fokkens, bestuurslid van het KFPS, hangt de sjerp om. Dianne Postma in ons midden namens Jong KFPS. Dianne zal het voorzitterstokje overdragen aan Merle Slagers. Straks zien we Merle nog. Hier zijn de mensen achter de reservekampioen en de kampioen. Gaan we zo dadelijk naar het algeheel kampioenschap. Ja, wat een inbreng weer van Alwin. Zijn zoon Jeppe 537, de kampioen. Alwin, grootvader van de reservekampioen Martinez 539.
Fok dus bij J-lopers in Alteveer. Stoeterij Bommelstein, Joure, Winnie van der Meulen, de eigenaar Proviziat. En Martinez de wereld gekomen bij mevrouw Notenboom Scholte in Vegelingsoord. Eigenaresse samen met Hendrik Eppinga. Hulde, dames en heren van de Hengstenkeuringcommissie. Zij het Frank Fokkens, nieuw bestuurslid bij het KNVS in ons midden. Samen met Dianne Postma. Mooie bijdrage van Jong KFPS. Die de hele dag bereikt hebben gewonnen om zich in te zetten. Daar moeten we het in de toekomst van hebben. Van jonge mensen die taken gaan overnemen op allerlei fronten binnen de wereld van het Friese paard. Nou, DigiShots die maakt er nog even een mooie statiefoto van. Zijn lintendames zien er weer geweldig mooi uit. Zorgen er keer op keer voor dat de juiste prijzen bij de juiste paarden worden aangehangen en worden uitgereikt. Nou, Fokkers, eigenaar, kom maar hier even in het midden staan. Dit wordt jullie ereronde. En dan gaan we, dames en heren, nog één keer alles op alles zetten voor de kampioen en de reservekampioen. Let's hear you, Jeppe 537 en Martinez 539. Ah, de mensen gaan weer staan. Dit is mooi. Dit is de keuring. De keuringen. Eens per jaar. Hier in het WTC Expo Leeuwarden. En kijk ze eens bewegen. Kijk ze eens gaan. Jeppe 537. Martinez 539. Dank u wel. Algeheel kampioenschap. 4 hengsten keren terug.